Wat wie gisteren nog veel dag net, eigenlijk zijn temperaturen zomaar bij de 18 graden hinnen. En dan is het warm voor de tijd van het jaar. En ju het koert er ik wel op terug, maar we hebben ik les van een zwakke storing. Maar de maaitijd gaat terug. En dus, dit bimke bij mij, ja, bot meer en meer uit. Nog even en het is helemaal green. Ik houd het nog altijd nevenbij. En verder ju het een meest bewolkte dag. Nou, de bewolking hier de oerhoorn. En de komende dagen. De maaitijd blijft nog wel even, maar de temperaturen komen wel leger te liggen. Joen en vannacht. Vannacht opklarings, komen ze op mist misschien wel. En verder is een temperatuur zomaar bij de zongraden hinnen. De wind uit zuidelijke richtingen is zwak of matig, maar in het kustgebied vrij krachtig. En dat geldt vooral voor later vannacht. Morgen bewolking, misschien wel even wat rein. Maar de zon komt er nog wel weer bij. En de temperaturen morgen zijn 14 en 15 graden in de kustgebieden. En verder op de provincie 16 en 18 graden. Nog altijd warm voor de tijd van het jaar. En de wind morgen uit het zuidwesten waait matig en krachtig. Ja, en dan terug naar de nacht. Bewolking en opklarings. En we sjoggen vooruit. Maar een droege dag, maar meest of helemaal bewolkt waar. Temperatuur nog om het bij de 16 graden heen. Tonsje, met een maar 14 graden, de zinnen bewolking, staat het nou lieke droeg, maar wel een hudde ontbetieden stormige wind. En dan krijgt het waar wat een oren karakter. Richting het weekend komt het hege drukgebied er weer aan en op vreedzaam 12 graden als temperatuur en op vreed droeg waar. Maar in het weekend komen ze op voorstonde groen. Dat geldt voor de nachten natuurlijk. Maar dat past ik weer bij deze tijd van het hier en bij Mattemon, maar weer even in het maartijd zwaar.